Wat is dit daar, Renzo? Een potvis. En wat had hij? Een octopus. Een reuzenpijl inktvis. Zullen die dan net oereltje in ons zwemmen, jongens, dat die blien is? Ik denk dat dat een tinte is. Ja? Ja. Wat ruimt er op kwal? Bal, ja. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het zit zo. Zaken kon helaas geen vrij krijgen van squallen. Dus Jelke en Zaken bij Justrion naar Hoesterin, mijn oom Jan. En Tess en tante Anne en tante Femke en Timo en Renzo en Paak en Beppe en oma Remco en ik en Ildo ben je nog. Dan nog een hele groep. En ik en Ildo rieden dan tiesje, midje, waarom mijn tante Anne en Tess. Dus wie ga je nog 2 dagjes? Dat is wel lekker. Ik zou eerst wel mijn hoes, maar nou ja, ik als bloost ook gewoon nog mijn Ildo. Dan breng ik zaken van de squallen. Dus dat is eigenlijk wel heel leuk. Ik mis zaken en Jelke Wombietje vooral. Ja, nou, omdat die grote jongens Timo en Renzo ben je nog. Die wel heel leuk best voor zaken. Maar helaas, hij kon je vrij krijgen. Dus die is lekker naar squallen. Ze hier een kleedjesmarkt joh, dus daar heeft er echt wel zin in gelukkig. Toch nog een beetje verdieverdage. Het plan van Joert is, wij zullen van de morgen even mij paken Eelke naar Ecomare. Naar de zeehondjes. Ildo had vandaag goed slipt. Yes! Wat 2 keer wat zijn kuchel omvalt, een beetje benauwd, maar de yoga hield het wel weer deel gelukkig. Dus nou, echt een goede nacht draait. Ik zal aan lekker in de draagzak doen, want de Bennewein had Jelke wel vers mijn hoes nou. Voor zit het wel heel vol in tante aan haar auto. Nou, dan gaan we aan zo leuk naar de zeehondjes staan. En ik neem je mee. Ik ga alles kleerzorgd. Ik zal eerder die als een zelf en dan gaan we die kant op. Nou, wij binnen bij Ecomare en je vader is wat een heel cool skelet van een padvisk van jongetje 53. En er ongespeeld op het strand van Texel. Dus dat is wel leuk. Nou, je zeehondjes heel wel. Die is schattig. Schildpad. Hallo. Wat is dit daar, Renzo? Een potvis. En wat had hij? Een octopus. Een reuzenpijl inktvis. Reuzenpijl inktvis. Zwemmen, zwemmen. Oh. Je hebt Rick en je hebt Bob. Ringelrobben. Ringelrobben. 1, 2, 3. Die is heel oud. Die is 23 en de andere heet Bob. Die is een stuk jonger. Rick en Bob. Ja, Rick kan je herkennen door zijn gerimpelde neus. Maar die neus die gaat hij bijna niet laten zien lijken. Ik heb mooi klimmen, jongen. Kan die beesten ik even ophouden te kabaal, meidje? Hallo. Lukt het eraan zo? Ja, klasse, jongen. Papa, bovenop Hilda. Oeh. De klauterkabouter. Hey. Oh. Hallo. Hallo. De Griese zeehondje. Een beline? Ja. Hier is een beline zeehond. Zullen die dan net oereltje in ons zwemmen, jongens, dat die beline is? Ik denk dat dat een tinte is. Ja? Ja. Hallo. Stiet bij Gries, maar ik vind ze meer bruin. Wat vind je hem? Ja. Hey. Oh, die is lekker van het zitje genieten, Hilda. Oeh, een rondje draaien. Hey jongens. Oerenkap zwemmen. Dit is een heel grut, dit is een grut zwembad, hè? Ja. Dit is wel mooi. Mooi plakje. Shelo, je bent al je vogels. Wat hebben we hier?
De vogelopvang. Het is van alles en nog wat volgens mij. Ian had wat les van zijn poortjes, juist de poort omheen. Ja, krijgt dus een flamingo en dan is die wel op die hebben net. Wauw. Ze zegt hallo vis. Goeiedag. Heb je lezen visken, zuster? Lezen de koesen. Kom maar naar Timothy. Kom omheen. Kom maar. Kist er wel opstappen. Dat kist er wel. Handje. Ja. Oh, flinke meid. Zie je de trap? Oh. Handje. Handje. Lukt dat? Voorzichtjes. Eerst in je voet. Ja, ja. Goed zo. Dat is hartstikke goed. Oh, ja. En nog een. Goed zo. Hey, Tess. Mooie visjes, Tess. Dat is ook wel heel interessant. Ja, die trappen wel leuk. Net leuk. Nou, die schelpjes. Eet even moois. Het is wel leuk. Die weer mooi, Tess. Ja, omheen. Dat is makkelijker, hè? Ja, nog eentje. Ja, hoppa, de wikkel, tante. Oh, ja, de best er al even. Zullen we een entree? Nee, dat kan niet. Dat is een beetje lastig. Wat van die hele mooie platte vissen, just die Renzo? Ja. Die vind ik cool. Die ben grut, hè? Kijk eens uit de rotse gezicht. Oh, hallo, je hebt een mooi bekje, hè? Ja. Zo, hallo. Boe. Hé, Wiefke. Dit is wel mooi, hè? Een mooi stier. Wat hebben we hier, Tess? Wat voor beestjes had? Zeenaald, een soort zeepaard. Een zeenaald. Oh! Oh, hier. Oh! Die is grappig. Shit, daar is hij. Die had een soort zeepaardmultje. Ja, achter iets. Heel mooi omskreund. Ja. Wat hebben we hier? Oh! Lapjes. Wat is dit? Zullen we zien? Met mij? Het is wel een beetje spannend. En je heel just eruit. Oh, lijkt het wel disco, heel nou? Is dat feest, Nieldo? Dansen. Dus dan even zien. Zie wat jij is. Zo. Ga je zeestje. Die ben grappig. Ja, dus wat dit is, Ik heb geen idee. Wat is dat is dit? een haai van een haai. Echt weer? Ja, serieus. Ja. Haaien van een haai. En dat is ook nog wel Oeh. Dat is wel heel spannend. Dat is heel spannend. Roggeneieren. Nee, denk ik net. Nee, dat maar net. Joh. Als het erop staat, dus. Ah. Waar steen eerst? Dat wordt sure. Oh, ik ben de wereld aan het maken. Ja. Wetter, ja. Oké. Oh. Gebruik ik nu een schep? Oh, zo werkt het, ja. Dit is leuk, Hilda. Ga er maar op staan. Water nodig. Test er het wetter. Als je er beweegt, dan wordt het meer groen. Als er doorheen is. Nee, kijk, nu is het water. Klasse, Tess. Wat kist u dat goed? Ja, kom er maar op. Oeh. Nou, nog even scheppen dan, Timo. Oh, Paak is al ontscheppen. Paak is ontscheppen. Dus dan is dat aanbeland. Eerst koffie, jongens. Lekker die Tildo.
Wat zit erin, Renzo? Doe eens iepen. Doe eens iepen. Wat zit erin? Eerder. Oh. Wauw. En weer dicht. Hup. Poppetje gezien. Kastje dicht. Daar is ik niet in, hé. Oh, schelpen. Wauw. Wat ruimt er op kwal? Bal, ja. Ja, daar staat Renzo. Zei het skipke. Boom. Oh, dat is de mem. Dit is de baby. Dat is de mem. En dat is al aait. Sure. Oh. Zo lief. Oh, zo lief. Oh. Huppatee. Oeh, wat hebben we hier? Een tuimelaar. Nou jongens, we gaan echt een prachtige mannenhoorn bij Ecomare. Zeehondjes jongen. En nog het museum en al je mooie skeletten van al je grote vissen. Orka's en dat soort dingen. Heel mooi. Wij gaan naar het hoeske. Kinderen liedjes even koersen. En de grote jongens zijn lekker even chillen. En wie ik. En dan hebben we een hele mooie dag gewoon op Texel met de familie Boersma-Zylstra. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net de chillen te downloaden, voor op die tablet als op die telefoon. Want na je vlog.